Kunnen we die GoPro ook op haar hoofd doen of zo? Niet haar hoofd? Ja. Ik weet het niet. Op haar neusriem. Tussen haar benen. Van een single. Ik zou het echt wel moeten vinden. Er is die, zo'n treinenspotter, die heeft hem altijd op zijn eigen hoofd gericht. Als hij een trein ziet, gaat die trein filmen en, wow, en dan zie je zijn hoofd helemaal zo heel uit verhouding. Hoi. Hier, dan kruipt ze er weer achter. Dan gaan we heen. Oké, gaat wachten op die niet. Zullen we een drafje nog doen? Hier is het weer wat zachter. Zo. Daar ben ik. Hoi. Uniek gaat alleen maar snel aan draven. Oh. Maar kan hij niet op jouw cap even proberen? Wij kunnen het proberen. Nee, we hebben een andere view. Oké. Oh. Op welke maat heb je? Mag ook van mij. Doe jij? Ik hou liever mijn cap op, die zit Ja, lekker. dat snap ik. Ik denk misschien zit hij voor jou lekker. Ik stap wel even af. Ja, oké. Ja, die van jou zit minder lekker dan de mijne, dat weet ik. Ja. Heb je al een keer op? Ja, je hebt hem al een keer opgehad, ja. Oké. Zo, we moeten snel rijden, want we hebben niet zoveel Oké. tijd meer. Wat we doen? Oh, sorry. Nou, lekker genieten. Hoi, hè? Hoi. Nee, doe ze rustig. Doe ze rustig. Maar ik moet er dus nog een nieuwe batterij bij. Nog een andere batterij. Ja. Kan jij eens op de zijkant drukken? Even kijken of het beeld zo op die zijkant. Dan moet je hem denk ik wel even tegenhouden. Hier zit een knopje. Ja, 1 keer op drukken. Ja, ik denk dat het wel goed is. Ja. Kijk.
Eerste keer dat ze dan achter de witte oortjes zitten. Ja. Dat is wel een beetje vies daar. Ja, dit... misschien moet je hem nog wat hoger zetten. We moesten snel weg, hè? Ja, naar de haard. Om in het bos te komen. Precies. Morgen gaat het regenen. Nou, zullen we nog een drafje doen? Ja? Het is zo mooi, het is vast. Oh, ik hoef niks te doen. Je gaat al. Gaan. Nou, we kunnen één klein stukje doen. Misschien vindt ze het leuk. Toch wel vriendinnen met Malou nu. Oké. Ze ging vet hard bokken, jongen. Oh, had ik echt nooit verwacht dat dit ooit nog zou kunnen met haar. Nee. Oh. Ja, was ze vrolijk? Ja, nogal. Kijk, die zag die tak echt nog net op tijd, joh. Ja. Had ik nog wel in mijn gezicht gehad. Dat is ook leuk geweest. Maar Uniek kan dan ook best nog snel. Ja, echt wel. Want ik hield haar eerst tegen toen jij wegging. Maar ik denk, ja, ze wou. Ja. Dan moet ze zelf maar beslissen.
Ze hebben nog best wel energie, de dikke dames. Ja. Kijk dan. Ik ben het niet. De papegaai van mijn broer, die maakt ook de hele tijd dat geluidje. Oh. Story. Aha.